de ogen. Ja, dat is apart. En dan ga je, misschien kan je het anders even zeggen. Ik ga nu wat voorlezen. En dus als ik heb gezegd, wat is daarop jouw antwoord? Dan moeten ze ja zeggen. Om de beurt. Ja? Oké. Oké. Sering Dondrup Jangru Chang. Neem je aan tot je wettige echtgenote. Sering Yangsong Kunche Chang. En zal je getrouw alle plichten vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Wat is daarop jouw antwoord? Ja, dan. Ja. Heel goed. Oké, dan ga ik het nog een keer doen en als ik stop met praten, dan zeg jij ja. Goed. Sering Yangsong Kunche Chang. Neem je aan tot je wettige echtgenoot. Sering Dondrup Jangru Chang. En zal je getrouw alle plichten vervullen die de wet aan de huwelijkse staat verbindt. Wat is daarop jouw antwoord? Ja. Ja. Dan verklaar ik als ambtenaar van de burgerlijke stand dat jullie door het huwelijk aan elkaar verbonden zijn. Jullie mogen elkaar kussen, ik weet niet of dat gebruikelijk is. Jullie mogen elkaar kussen. Ja, dat tintelen. Dat tintelen. Nu mogen jullie de ringen gaan wisselen. Ja, gaat ook in ons, maar gaat niet zo. Nee, daarom, maar ik heb wel vaker hoor, inderdaad, ik heb bijvoorbeeld ook Marokkaanse mensen die doen het niet, maar soms zijn ze inderdaad geen kusje van vooraf. Dus dan vraag ik altijd, u mag het, hoeft niet. Dus, we zijn nog niet klaar. Nee, we zijn nog niet klaar. Het is wel kort, maar ik ben nog niet klaar hoor. Jullie mogen nog even gaan zitten.